Nou, Pieter. Waar werkst du? Eerste maat. Welke is op school? Laus College. Hoe lang is het al? 3 jaar. Nee. En wie is dat dan? Nee. Waarom dan? Saai. Waarom is dat? Bjarni. Wat? Bjarni. Ja, niet. Bjarni. Kijk, nog eens doen. Door die Ja, dat is nou door die Bjarni. Wat zei je van dat er is nog? Bjarni een klootzak. Waarom? Weet ik niet. Wat doet hij altijd met die? Die slaapt niet. Waarom? Weet ik ook niet. Nee, die is jaloers.